Oh, ik vind het mooi dat ze het hier krijgen. Maar ik laat de beslissing aan de familie, aan de kinderen en de kleinkinderen over. Het is heel interessant. Zegt die mevrouw. Ja, dus ik neem aan dat het waar is. Er wordt van alles binnengebracht bij het Nije Museum op het Wilhelminaplein in Ljouwert. Het binnen benamen persoonlijke foto's en persoonsbewijzen dat het museum om vregen hier. Het Fries Verzetsmuseum had nog niet eerder zo'n specifieke inbrengactie op touw zet. We vinden dat verhaal van die Tweede Wereldoorlog dat kun je het beste vertellen door het heel persoonlijk te doen. En dat wordt dan in het Nije Museum niet nog meer dan ooit tevoren. Dus het wordt echt wel een vernijende opstelling, mooie nije dingen. Maar we behouden natuurlijk ook een paar dingen die echt bijzonder wie in de orde-opstelling en die nemen we gewoon mooi. Het moet het thema van het Nije Museum worden. Een persoonlijke blik op hoe mensen in Friesland de Tweede Wereldoorlog beleven hebben. Ze binnen dan ook tegenwiers met alle inbreng. Ik heb persoonsbewijzen van mijn beppen en van mijn ouders, zeg maar. En ik heb nog een paar distributiestamkaarten van mezelf. Want anders dan gaat het toch voort, denk ik. Dus vandaar dan bloot het je bewaren. Die een grote wandelmaatje, maar heel veel fotomateriaal, heel veel mensen die vregen je altijd van, waar ben je in foto's? Je maakt toch een hele protte foto's, waarom zorgen we die eigenlijk nooit in het museum? Dus dat hebben we voor de nieuwe tentoonstelling Sarkeersen. In september beginnen de dwarren van het Fries Museum open voor publiek, dat ook het Verzetsmuseum onderdeel van is. En is de tentoonstelling met de persoonlijke foto's en documenten te zien.